over het einde van het jaar en over zelfreflectie. Het is ook een liedje van onszelf, ook weer van het tweede kerstalbum, Acoustic Christmas, deel 2. Het gaat over het feit dat we nogal geneigd zijn om door het jaar heen om te klagen. We zijn steeds klageriger aan het worden, zelfs al zit dat niet in ons, maar dat social media is daar ook vaak de oorzaak van. Steeds vaker hebben we een mening over dingen waar we eigenlijk geen zak om geven, maar omdat je dat tegenkomt, dan ineens dan geef je er een mening over en dan zit je in een discussie en denk je de dag erna van, waarom in godsnaam? Ik wil niet steeds Nick Bult erbij halen, maar die zorgt nog wel vaak dat die komt dan met de stelling op Facebook en dan kom ik dat tegen en dan heeft daar iets van tegenin en dan hebben we een discussie die dan 2 dagen duurt. En dan appen we van, we zijn toch nog wel vrienden. Maar in ieder geval, gooi me in voordat jullie weer ruzie hebben, jongens. Het eind van het jaar, kerstmis is dan zo'n tijd dat zelfs de grootste klagers dan samen kunnen zijn met hun familie of vrienden of kinderen. En dan denken van, ja oké, okay, maar wat slaat het dan op? Wat gaan we doen? Dit is waar het om gaat. Dit moment, dit is het licht in de duisternis. Ja. En leiden we door. Darker the road, I'm lost in my heart, makes no sense of it all. Where's the love, the greatest of forces we knew? Where are the dreams we were made of? The rise and the fall, the signs on the wall. There's a voice from the shadows, we're drawn to its call. So where's the love? Put angels and saints on the wall. Bring out the choir and stand tall. We wish you a Merry Christmas, a Happy New Year. Time for reminiscing, a kiss and a tear. May all your days be bright as the stars, and our love be a light in the dark. Stars, the love, the light in the dark.